Voor de nieuwe sporthal in Burgum is een energielabel aanvregen. Hieruit blijkt dat ze heeg scoren en je mag het meest energiezuinige gebouw binnen van Noord-Nederland. Dit is een duurzame en circulaire hal. Dat is ook het beleid van onze gemeente. Daar willen we echt aandacht aan besteden bij alle projecten die we doen. En met het energielabel zitten we op A+++++. Daar zitten we echt bij de top. En met de circulariteit scoren we heel heeg en zeker voor een sporthal. Dus we zijn enorm groot. Ze scoren dus heeg als het gaat om circulair werken. Dit betekent dat ze een groot gedeelte van het gebouw bouwd hebben van producten die recycled zijn. Je ziet bijvoorbeeld hier op het dak, daar ligt Citium op. En dat is dus dakbedekking, dat komt bij van andere daken af. En dat is daar afgehaald, dat zal anders vernietigd moeten worden. En dat is hier weer door opgebracht. Of de stenen om het gebouw, dat zijn allemaal restpartijen steen. Die zijn allemaal hergebruikt. En ook stel je voor dat het gebouw op den duur niet meer nodig is of dat het zijn tijd heeft gehad. Dan is het hele gebouw demontabel. En dat betekent dat alle materialen die hier zijn gebruikt weer hergebruikt kunnen worden in met andere doeleinden. Dus het hoeft niet gesloopt te worden dan. Dus daar zijn we ontzettend trots op dat we dit hebben kunnen neerzetten. Maar meer dan 600 zonnepanelen wordt energie opwekt, goed voor zo'n 80% elektriciteit van het gebouw. En dat is positief voor de toekomst. Nou, ik ben er gewoon heel erg blij mee. Het is een prachtige sportvoorziening voor de hele gemeente. En het is tot stand kwam door co-creatie met alle partijen die hier in gebruik van maken. Nou, hoe mooi wil je het hebben? Wij kennen je gewoon weer 40 jaar vooruit.